Okay, nu wel we mal wat waren wat schijnt merken voor werk had we zijn ram gedreven, die hadden jas. En deze werk wel we waren zijn tijd te nemen met je eten merken. Ik wil weer van daar wat merken met Schwiensrebben, babyback ribs. Ik wil een pineapple nemen, dan wil ik den erzudelen met al zijn species en honig en weet niet wat alles. Dan wil ik den beral met Rebben, met Schwienfleisch, wo ich dort wiesen. En dan wil ik den van een stuk 5 Stunden baken oder zo. Kleiner wat sehr schön schmecken. So, nu willen we gewoon bern wat erieren, de species erieren, om de Rebben errubbelen. En dan de ruitmerken te baken. Moet zijn we dat wat schaffen. Kleiner wat sehr schön uitkomen. Okay, dit willen we dan brokken om onze Schwiensreben errubbelen. This is gonna be our rib rub. Hier hebben we 3/4 Köffel witte Zucker, 3/4 Köffel brüner Zucker, 1/4 Köffel Salz. Hier haben wir 2 Eetlepel Paprika, 2 Eetlepel grober Peper, 1 Eetlepel Chesnickpulver und hier haben wir 1 Eetlepel Sippelpulver und hier haben wir 1 Teelepel roter Peper, Cayenne-Peper. Nu werden het alle toeprieren. Goed, nu heb je dat alle smaak abgeschreven om de Reben alle erzudelen. Here's your rib rub, the list of all the spices we need. Na setzen wir, nu hebben we de spices alle smaak toeprieren en decoreren, dat de alle smaak decoreerd zijn en dan staat eruit om de Reben zeer smaak aanrubbelen. Here we're mixing all the spices for the rub, for the ribs. Ja, das erste Stückchen scheint weiter gewesen. Ich kann so ein klein bisschen Beels merken, Boing merken hier bei Strickland. Okay, das erste, was wir wollen, ist uns Fleisch merken. Hier haben wir unsere Schweinsreben. Dann haben wir hier ein bisschen Papier, und dann werden wir diesen Film, dann werden wir rücknehmen. Schau viel besser, wenn wir ein bisschen Papier haben. Dann tun wir jetzt das aufmerken, dann checkt man, ich habe das rückgetragen. Dann darf wir hier nicht boven ran kämen. Die kan natuurlijk ook laten waar je wil. Maar ik leg dat er los te nemen. Daar, krijg ze staat. En dan weet je nou waar we al dat loze slurren, wat we ook allebei nog een beetje lossnijden. Den smaak betreffen. Al dat extra talch of wat immer du erst wat lossnijden. En dan willen we den errubbelen. Dan wil ik deze maar eens wat doorzetten. Oké, nu hebben we de smaak abgeriend en rein gemerkt. Nu wat we doen, als je doen niet, we worden is wel een beetje een mustard even. Waar je met dat van erzudelen en bij zien wat je dan bakken, die spijt je er veel beter aan. En dat je van het gesmaakt. Ja, nu als je bij zien zo staat, nou wat je weten waar de aanspijtje doen. Oké, nu willen we de aanrubbelen. Ik had niet geweten waar de spijtje aanterieren. En nu willen we de fijn aan bij zien aanrubbelen. Nou werden we de vermeerdere zetten laten. En de paste moet zijn waar het over nagedacht, maar we hadden het gisteren niet, we hadden het gisteren nog niet afgedacht. Maar anyway, ja, nu bakt het zeer fijn aan. Nu wordt het een bijzien, smak neerrubbelen. Dan wordt het wijzen waar het zit en dan werden we een stuk 4 Stunden liggen laten. Nu kijkt je mal, wo schmeckt der hier in ihr Praschje liggen. Nu worden hier van ungefähr een stuk 4 Stunden liggen gaan. Am 2 Stunden wo wir die umdrehen und ohne sieht noch 2 Stunden liegen haben und dann sind die Leute zum zu 4 bringen. Und weißt du, viele Menschen kaufen sich alles im Stuhl und ich dachte, sehr fertig. Und wir werden von der Barbecue-Sauce brücken. Ich habe hier 2 Beuteln gekauft, aber ich will Ihnen wissen, weil ich kann das noch selbst schmecken, das schmeckt auch sehr schön. Weil ich das wissen, was ich mache. Nu wil ik je wezen wat we gebruiken om zelfgemaakte barbecue sauce maken. Here we're gonna make our own barbecue sauce. Hier hebben we 3/4 Köffel brüner Zucker, 3/4 cup brown sugar. Hier hebben we 3/4 Köffel ketchup, 3/4 cup ketchup. En hier hebben we appelerik, 4 Köffel appelerik, 1/4 cup apple cider vinegar. En waar je dat niet hebt, kan je regular erik gebruiken. En hier hebben we Worcestershire sauce, dat naast ik op Spanisch salsa inglesa. Dat hebben we een halve eetlepel, half a tablespoon Worcestershire sauce.
En hier hebben we paprika, waar we 1 theelepel. 1 teaspoon paprika. En hier hebben we seppelpulver, waar we 1 theelepel seppelpulver, 1 teaspoon onion powder. En hier hebben we peper, waar we een halve theelepel grove zwarte peper brokken. Half a teaspoon black pepper. En hier hebben we zout. 1 theelepel salt. 1 teaspoon salt. Nu gaan we het all out mixen. Now we're gonna mix it all together. Okay, hier heb ik dat smaak opgeschreven voor het barbecue sauce. Okay, daar willen we dat nu alle smaak toeperieren. En zeer fijn durchrieren. En daar willen we dat am gropen doen. En wat we kerken brengen, dan willen we dat zacht laten simmeren voor een stuk 15 minuten. En dan het aufteilen en dan ze draait. We're gonna mix it all nicely together. Put it into a pot, bring it to a boil, let it simmer for about 15 minutes, and let it cool off, and then it's ready for use. Nu kijk hem al, nu heeft dat hier 15 minuten zacht gesimmerd. Zeer fijn. Nu laten we het aufteilen en dan verder wij. Oké, hier hebben we onze rebben, die gaan hier in 5 stunden gelegen. They rested for 4 hours, marinated. En hier hebben we seppelen, waar we Luther brokken. Hier hebben we zelfs gemerkt de barbecue sauce. Hier hebben we een pineapple, waar we de smaak afschalen. En dan waar we den, deze rebben brokken ten den barrel. Dus een baby in de dag. Wat je dat wezen. Oké, daar hebben we die man uitmerken. Hier hebben we een pineapple, der is van beet aan de riepen ziet. Wat we sehr schön schmecken. En hier weer de haaf van je honig aan. Dat je die nog ganz een beetje met honig bepenselen. Dat wordt een zeer schijnend Geschmack geben. Brush it with honey if you have. So, die wollen we rondom. Dat is ja vielleicht een beetje Schwienerie, aber ik leef. Van der waar we zeer schijnend ovenkast gaan. So. Nu is het eruit. Nu wollen we ons de dag hier halen. Check them all. Ai, die heb je niet. Zet hem op. Dan nemen we den pineapple. En dan rollen we den aan, check hem al. Het past plus krak ze staat. En wat je wel, die kan het met stakjes. Zo dan wordt gebroken zum vlees opspekken, kan je dat broken. Ik wil bloos van nu dat hier een beetje afspalten en wat je wat. Dan wordt dat met een bone topping. Zo, ik wil niet weten waar dat zit, want het is vorig is. Goed, ik leer wat zeer fijn loten. Oké, die kijkt hem nu houden die Vogel hier so smaak eingerollt mit raum Pineapple. Dus ik zei, je kan ze de stekker broken tim, dat de ram spalten. En wanneer dat niet, dan zoals ik daar zei, dan doe je met een bond. Zo. Zei dat ook zo staat. Anyway, nu wel den voor een stuk 2 stunden rekenen. Dat brokt niet. Je kan hem bloß met zo'n blanket papier berollen. En dan kan je die 3,5, 4 stunden bakken in de bak. Maar wie worden die eerst 2 stunden buiten rekenen. We're going to smoke it now for 2 hours first. And if you don't want to, you can just wrap it in tin foil and bake it for 3.5, 4 hours in the oven at 300 degrees Fahrenheit. Oké, nu kijk je mal. Hier zijn in de baan. En daar hebben we 4 gemerkt. Nu hebben we hier rekenen van ongeveer van stek 2 stunden. 224 bij 52 graden Fahrenheit. And daar will the band noch einmal steck 3 Stunden backen. We're gonna smoke them for about 2 hours, 225 to 250 degrees Fahrenheit. Then we're gonna take them inside, wrap them with tin foil and bake them for another 3 hours at 300 degrees. Okay. Heb je nu voor 3 Stunden gerekend. En nu wil we den eruit maken. It's smoked for 3 hours. Now we're gonna put it in the oven. Oké, nu kijk je mal. Hier hebben we de rebben met de pineapple. Hier hebben we wat seppelen. Wat we worden doen is dat we hier een klein beetje van dat barbecue sauce nemen. Voor het zeer fijn durchsudelen. Klein beetje meer. Kijk, dat hebben we ook nog. Seppelen, dan krijg je nog een paar teentjes niet gesneden. Daar, kijk je mal. Oké, daar wat we dan willen doen, daar willen we nemen
Deze hier ganz bezuilen met barbecue sauce. Ik wil je wijzen wat dat is right as. We're gonna cover it all in barbecue sauce. And I'll show you what it looks like. Nu wil ik je wijzen wat is ganz bezuild hebben met barbecue sauce. Okay, nu hebben we onze sippelen hier. We got our onions. Wow, dat hier alle zijn op. Zo veel is hier boven blijven. Die mochten vielleicht leggen, oh, maar zo zijt is dat wat alle tips zijn, maar ik wil je zijn. Dit wordt ober sehr schön schmecken. Ja, die sagen, dat die gleich noch nicht. Dan proeft dat eerst. Zo. Zet maar. En nu willen we hier nog wat hebben. We hebben hier appeljuice. We nog appeljuice naar eten. Doe ingen. Wel, ik ga dat zal drie kerken. Zo. En dan willen we de vortel errollen. En dan willen we de 300 graden voor 2,5 tot 3 Stunden baken. Fahrenheit, as dat. We're gonna bake them now for 3 hours, 2.5, 3 hours at 300 degrees Fahrenheit. Doe, check them out. Nu willen we die in de oven starten. Nou, zet maar en check them out. Nu houden we in de 3 Stunden, 300 graden Fahrenheit. 3 hours, 300 degrees Fahrenheit. Okay, nu wil ik jullie dat wijzen. Dat heeft nu 2 Stunden gebakt. 300 graden Fahrenheit. It's been baking for 2 hours at 300 degrees Fahrenheit. And nu wil ik jullie wijzen wat we aan het next worden doen. I'll show you what we're gonna do next. Starting to look really good. Okay, nu hebben we dat meeste flissen door afgezien. Nu worden we helemaal bepenselen. Met barbecue sauce. En dan wordt nog helemaal bakken voor 44 minuten. Of 30 minuten vielleicht van ungefähr. Bloß wat het fijn bebrannt is met dat saus. Onbedacht. En dan is dat right. 350 graden Fahrenheit. We're gonna brush it with barbecue sauce one more time. Bake it for about 30 minutes and 350 degrees Fahrenheit. Check them out. Du hast aan die gebakte eetschak. Dat is een grote. Nu, wie, check them out. Die hebben hier nu waren voor 44 minuten gekeerd, check them out. Oké, daar willen we ons mal een motorhydrijd maken. Dat valt hier zo mes in een. Check them out. Ai. De knerkers, check them out, zo goed als dat is. Knerkers word ik bis alle uitnemen. Wauw. Wie worden van die niet zeggen, Kevin daar, wow. Zo, check them out. Wauw, we nog een beetje. Dat is de gore pineapple. De knerkers, zo, check them out. Wauw. Zo. Kraak ze staat, ja, check them out. Nu zijn we dit voordig. Oké, hier hebben we een gebakte eetschak. Ik weet niet, hier gebakte eetschakken gleich hin, maar hier kraak ze staat. En dan wat we doen is dan doen we een beetje butter op. Ja, ligt de hang bij Schwien, door kijken hoe ze staat. Van daar waar we niet denken aan weg verlieren. Van daar waar we denken aan schijn het eten gaan. En dan, wat we nog gaan, is hier hebben we zuur schmoot. Ik weet eens te zeggen, nee, maar niks zuur schmoot. Bij jou. Schmeckt sehr schijn. En dan, hier hebben we dan grobe peper. Doe een beetje grobe peper op. Klein beetje zout. En dan hier hebben we wat van sippeljeuk of green onions. Ja, wel even napeter zo starten op. En dan, wat we dan nog wel, dan willen we hier nog een beetje pineapple. Check them out.
Oh ja, da. Pineapple, ze staat. Nu waar kunt u schemel van dichtbij wezen. Woehoe! Oh, nog een ding wat ik meest vergeten had. Ik had frisse raakjuppen gebakken. Die worden een beetje door een paar raakjuppen op. Zo. Wow, staat een maaltijd, daar staat een maaltijd. Ho, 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 ho. Ik geloof onze maaltijd is eruit. Check them all. Pineapple, Schweinsreben. Wie worden het dan aan Schwienappel? Dat zijn Schwien ook Penappel. So dan worden we dat Schwienappel naam. Ho, ho. Nu wel we bij een zeer schijne maaltijd gaan. We gaan een dag hebben je piljaat, have schijn gegaan. En ik zijn we dankbaar van het regen, voor de zonneschijn, van die hebben we zeer schijn dag. Zeer schijn dag. En ik ben ook dankbaar voor jullie waren alle. Dankbaar dat Gott immer met ons is, van we de zware tijden gaan. We hadden vriendjesten begroefd, dat we mijn schouwleraar is in de 70 jaren. En de nächste dag weer de maandag gestorven. Die zijn nu bij im Himmel en de troubles zijn alle eeuwig. En dat merkt hem immer weiter denken, dat wir zijn hier nicht immer auf dieser Welt. So, das ist sehr wichtig, dass wir reich sind zum Sterben. So, Jesus hat gesagt, wenn wir an bleiben, und er hat unsere Schuld betont, und wenn wir dort bleiben, dann sind wir gerat, dann können wir nochmal das eigene Leben haben. So, das sagt er in Johannes 3,16. Also hat Gott die Welt gelebt, dass er sein einziggeborenen Sohn geschickt hat, dass alle Menschen, nicht bloß Mennoniten, alle Menschen, die daran bleiben, die wollen nicht verloren gehen, aber die wollen dort eigene Leben haben, wenn die daran bleiben. So, Dankeschön war auch für Jünd, und nu will wir ehren. Wir haben hier noch eine frische Peperschoten. Dort erst die waren die Familien, die waren Veterane geworden, das von Mexiko, das sind Chipotle, das sind geregelte Peperschoten. Und das von Belize, und das ist von Jamaika, und das von Mexiko, und das kommt von den States. Nu wollen wir das alle tot ein bisschen schmecken, weil wir unsere Maaltijd dann. Und ich habe von dir ein bisschen gerade erlebt, dass das alle was lernen kann. Das ist sehr schön, das ist mit so einem geregelten Chipotle, nahm sich das. Und hier waren sie von Belize. Die Familie, die wordt nur groot. Aber das ist down. Solange die alle ein bisschen brennen, dann sind das alles ein Port von der Familie. So, nu wollen wir das mal schmecken. Dat ruikt van het chipotle, dat is zo vet. Wow, nou wou ik nog een beetje hang around met what's een dessert. Dat is dan mijn favorite dit jaar. We zijn eens alles mijn favorite. Zeer schön. Wir haben hier nu Pineapple en geregelde Rebben en dan een fijne eetschak en dan hier. Ik heb frisch gebakken, gebroden ralkjuren, die kan ik niet even laten. So nu werden we dit mal schmecken. Oh, wir haben hier noch dit mexikanische Kop. Beten sei ja Cola. Wuhu, das hier sich so was schöner sein. En wir wollen hier noch ein klein bisschen mehr Pfeffer even als eetschak. Gebakte Eetschak mit Zuckerschmaltenbutter, das schmeckt ja immer so grülich schein. Und dann wollen wir hier noch ein bisschen Zippelürkle eben haben. Werden wir sein. Nu werden wir dort Rebbenfleisch schmecken. Ich glaube, das wird gut gefallen. Boy, über Papa, hold die fast. Ich glaube, das probiere ich auch.
Voor het eerst een beetje arbeid, maar wij dan wel merken, dat gelijk in de familie wordt het veel rekenen. En dan je bakt de pineapple op met het honig en alle saus ever. Past er maar zo krijgt bij dit vlees. Chop die proef naar op. En loop je wat voor hoe je zijn. Nog wat je zeggen. Wauw!